Hallo mensen, met een nieuwe video. Vandaag gaan we iets laten zien. Ik heb daar nieuw gekocht van Watana. En ik woon in België. En dat cadeau van mijn broer. En dat is van mijn vriend. Mooi hè? Kijk mijne. Draai die eens. Oké. Welke? Die rechtse. Ja. Dat is Is van onroestbaar metaal gemaakt. Kijk. dat is man mee. Mee van mijn YouTube kanaal. Wat gaan we vandaag doen ook aan? Dat weet ik niet. Even visjes reviewen. Hier heb ik nog een. Met dingen. Hoe heet dat? Licht hè? Ja, die heeft licht in het donker. Oké. Kijk. Kom hier, kom Ja. hier. Kom hier. Ja. Nee, dat is geen. En